Nederlandse ambassade Venezuela nam oppositieleider op. Het is een zaak die internationaal veel aandacht heeft gekregen. Dit weekend werd bekend dat het Nederlandse consulaat onderdak heeft aangeboden aan de Venezolaanse oppositieleider Edmundo González. Dat heeft minister Caspar Veldkamp van Buitenlandse Zaken aan de Tweede Kamer geschreven. Dit gebeurde op dringend verzoek van González. Hij deed mee aan de verkiezingen van 28 juli en voelde zich kort daarop al niet veilig meer in zijn eigen land en wilde naar een ambassade toe om in veiligheid te komen. Dat werd de Nederlandse ambassade. Inmiddels heeft hij daarna asiel aangevraagd in Spanje en is González al in Spanje gearriveerd. De Nederlandse minister Veldkamp zegt op zijn dringende verzoek van González dus: daags na de verkiezingen heb ik besloten hem voor zo lang als nodig gastvrijheid te verlenen in de residentie van de zaakgelastigde van het Koninkrijk der Nederlanden in Caracas. Het is een zaak van van heel veel aandacht wereldwijd. En de minister laat weten dat hij met González heeft gesproken over de situatie in Venezuela, het belang van het werk van de oppositie en de transitie naar democratie en onze voortdurende gastvrijheid. Hij gaf aan niettemin te willen vertrekken en zijn strijd